vandaag tagliatelle met zalm en spinazie maken. Wat hebben we allemaal nodig? Een grote ketel de tagliatelle, een kleinere ketel van de spinazie, een wokpan met een spatel, 5 zalmfilets, zout, peper, room, crème fraîche. Dit is een snel, makkelijk gerecht. Goed, we gaan beginnen. Ik heb bevroren zalmfilets, dus die leg ik even in heet water. Ik doe de spinazie in de pan. Deze zet ik op de leegstelling van het fornuis. Ik doe de pan met tagliatelle warm maken. Dan zet ik op het fornuis op een hoge stand. Dan doe ik een klein zetje olie. Dan doe ik tagliatelle olie. Dan doe ik een klein beetje zout. Ondertussen dan leg ik de spinazie goed reuren. Ondertussen zet ik de wokpan op het fornuis. Ik doe er een schuurtje olie bij. Ik heb het zalm uit het water gehaald. De zalm doe ik in de pan. Van de zalm maak ik kleine stukjes van. Ik doe er een beetje peper en zout in. Ik doe de spinazie bij de zalm. Dat meng ik even goed doorheen. Dan nog het bekje roombier. En het crème fraîche. Dat reur ik goed doorheen. Tagliatelle doe ik afgieten in het vergiet. Zo, nu is het tijd om op te schuppen. We zullen het niet op die manier, maar gewoon op de tijger. Ik zal nog het creamy doen.
gemakkelijk eten en klaar staat. Lekker. Zo, dit was het weer. Tot de volgende keer. Hoi!